We beginnen in mei al met de voorbereidingen voor het evenement. Al het creatieve werk, dus uitdenken van het thema, uitdenken van de lichtplannen. Beginnen we daarna met het uittekenen in 3D, zodat het allemaal op de computer al te visualiseren is. Zodat we al een goed beeld hebben hoe het eruit komt te zien in het echt. En ja, in de laatste weken komt het allemaal samen en dan wordt het een prachtig evenement. Nou, wij zijn uitermate tevreden. Gisteren was heel erg druk, naar schatting ongeveer 15.000 mensen. En wat me opviel, wat ik zelf geweldig vind, dat daar waar het ook heel druk was en veel, er toch wel opstoppingen waren, ja, dat niemand liep te zeuren. Nou, mijn gevoel bij Kasteelstad Verlicht is top. Fantastisch wat hier weer georganiseerd is. De derde keer. Groter dan de voorgaande twee jaren. Prachtig. We vinden het ook heel mooi hier met onze snoepstand te staan. Ik zie allemaal blije gezichten. Vooral ook veel blije kindergezichten natuurlijk. En fantastisch. Superleuk vandaag. En het is echt geweldig wat de stad gedaan heeft. Dit is echt, we hopen dat het volgend jaar weer zo is. Super. Super duper.